Eens even kijken. Ja. Vader, dank u wel voor Caroline. Wilt u haar zalven met uw ruach, met uw geest. Dank u, Vader, dat ik zo met haar verbonden mag wezen. Dat ze mag spreken, Vader, omdat u door mensen spreekt. Door mannen en door vrouwen. En dat u de levende God bent. En verlangen, Vader, een openbaring van u. En wilt u alstublieft de woorden gebruiken die Caroline uitspreekt. Zodat we ieder van ons een openbaring van u mogen krijgen. Van wie u bent. Van uw hart. Dat het niet alleen verstandelijk zal zijn. Maar dat u alstublieft met uw ruach gekomen met uw geest. Dat diep in ons hart mag openbaren. Wat u tot onze harten wil zeggen. Dank u wel, Vader. Voor mijn geweldige vrouw. In de naam van uw zoon Yeshua. Amen. Amen. Vandaag met de lezingen. Today I'm going to do it in English, okay? So, who's Ron, you translating? I speak the language of my heart. My mother's language. There are 3 different stories which we read today. Nee. We do it in English? Everyone understands English here today. We het even met de opname, als je opneemt is het wel prettig als het in Nederlands is. Ja, het zou wel fijn zijn als de opname niet zo kan. But there are 3 different stories today which we have read in God's Word. Maar er zijn 3 verschillende verhalen die we vandaag hebben gelezen uit Gods Woord. I want to start with the Israelites. En ik wil beginnen met de Israëlieten. They've been living years and years and years, 400 years. I don't know what point it was they became slaves. Ze zijn ongeveer 400 jaar slaven geweest in Egypte. Ik weet niet precies voor hoe lang. They lived in terrible, terrible, terrible circumstances. Ze leefden in vreselijke, vreselijke omstandigheden. And they had no hope, they had no future but the Word of God. Ze hadden geen hoop, geen toekomst, alleen het woord van God. That one day the Lord would send a Savior to bring them out to the promised land. Dat op een dag God een redder zou sturen die hen zou bevrijden en zou brengen naar het beloofde land. That's all they had. Dat is alles wat ze hadden. I don't think they knew much further about God then, maybe a little bit what Abraham had said and Isaac and Jacob, but to actually know who he was, they didn't. Ik denk niet dat ze veel van God afwisten, behalve dan wat Abraham, Isaac en Jacob hen hadden geleerd. Maar daarnaast kenden ze God eigenlijk niet goed. They lived in very depressing circumstances. Ze leefden in hele depressieve omstandigheden. 400 years. 400 jaar. Can you imagine? Kun je je dat voorstellen? And here we are complaining about how sometimes we have it difficult. En hier zijn we dan aan het klagen dat wij het moeilijk hebben. And then comes Moshe. En dan komt Mozes. And we know what happened with him, his story. We weten wat er met hem gebeurt, we kennen zijn verhaal. And he has an encounter with the Lord. En hij heeft een ontmoeting met de Heer. Who calls him to do something which he just thinks, how on earth is this possible? Die hem roept om iets te doen waarvan hij denkt, hoe is dat nou mogelijk? And he was so afraid to go and speak to Pharaoh that he said, I can't do this. Send someone else. En hij was zo bang om met de farao te gaan praten dat hij zei, ik kan het niet, stuur maar iemand anders. And so his brother comes and the Lord leads it that his brother comes and meets him, which is amazing when you think about it. Dus God stuurt zijn broer om met hem mee te gaan. En als je erover nadenkt is dat echt onvoorstelbaar. And so
together with his brother Aaron, they went back to Egypt. Dus samen met zijn broer Aaron ging hij naar Egypte. And the Lord had showed him on the mountain that he would give him a few signs. If he puts his hand in his what was it? His hand would become leprous, and if he puts it inside his clothing and then pulls it out again, then it would be clean. Wasn't that it? En God heeft hem een teken gegeven om te laten zien dat het werkelijk waar is. Door dat hij zijn hand in zijn binnenste stak. En als hij hem eruit haalde, dan was zijn hand melaats. En als hij hem dan nog een keer erin stak en weer eruit haalde, dan was zijn hand weer normaal. And he was to throw his staff on the ground and it would become a snake. En als hij zijn staf op de grond gooide, dan werd het een slang. And then if he grabs it by the tail, it would be again a staff. En als hij de slang bij zijn staart pakt, dan wordt het weer een staf. But Moshe, when he had to do these things, he just did it in pure obedience. Maar toen Mozes al deze dingen moest doen, deed hij dat uit pure gehoorzaamheid. He's kind of like, okay, what happens? Am I to do this? Put my hand in? Oh no, it is leprous. Hij dacht, oh, wat gaat er gebeuren? Hij stopte zijn hand in zijn binnenste, onder zijn jas. En hij haalde zijn hand eruit en dan, oh nee, mijn hand is melaats. And then he put it back in and it was healed. En toen stapte hij hem nog een keer erin en weer terug. En zijn hand was genezen. So it was nothing which he could do. All he could do was simply do what God asked him to do. Dus er was niets wat hij uit zichzelf kon doen. Hij kon alleen maar God gehoorzamen. And so in that way he began to discover who the Lord was. En op die manier begon hij te ontdekken wie God was. And then he went back to Egypt. En toen ging hij terug naar Egypte. And in Egypt then the people kind of like, what on earth are you doing? En in Egypte dachten de mensen, wat doe jij nou? You go to Pharaoh Jij gaat naar de farao and he makes it even harder for us. Als je dat doet, dan zal hij het alleen maar zwaarder voor ons maken. And so all the people would not believe in Moses. Dus de mensen geloofden niet in Mozes. They didn't believe in the Almighty either. En ze geloofden ook niet in de almachtige God. And so then what happens after that is the 10 plagues. En wat gebeurde er daarna? Toen kwamen de 10 plagen. Again, Moshe just had to simply do what God asked of him. En opnieuw moest Mozes gewoon doen wat hem gezegd was door God. And the Lord was the one who did it every time. En God was degene die het deed. Elke keer opnieuw. So the Israelites start seeing a little bit about who he is. Dus de Israëlieten begonnen langzaam maar zeker te zien wie God is. But they were still very much in their slave mentality. Maar ze zaten nog steeds vast aan hun slaafmentaliteit. So they must have been living in a lot of fear. Dus ze waren waarschijnlijk heel erg bang. So what happens? We have the 10 plagues. Dus wat gebeurde er? We hebben de 10 plagen. And then Moses and Aaron, they lead them out. Many people, Egyptians also among them. En Mozes en Aaron leidden hen uit Egypte. Er waren ook een aantal Egyptenaren bij. Can you imagine there was a fire column a day? No, a fire column at night and a cloud at the day which they followed. Can you imagine Dat that? moet je je voorstellen. Er was een wolk die ze moesten volgen overdag. En een vuurkolom gedurende de nacht. But they still hadn't understood yet totally who he was. They had to learn. Maar ze begrepen nog steeds niet helemaal wie God was. Ze moesten het leren. Every time little seeds. Elke keer kleine zaadjes. Their faith needed to grow. Hun geloof moest groeien. So what happens? God did not take them the easy way. Dus wat gebeurde er? God maakte het ze niet gemakkelijk.
Because otherwise they were going to return back to Egypt. It says that in verse... Want anders zouden ze weer teruggaan naar Egypte. Dat staat in vers... chapter 13, verse 17 of Exodus. Hoofdstuk 13, vers 17 in Exodus. And Adonai did not lead them the shorter way to the land of the Philistines. En God leidde ze niet via de kortste weg naar het land van de Filistijnen. Or they would see war and return to Egypt. Want dan zouden ze oorlog zien en terugkeren naar Egypte. He saw yet that they were still too afraid. Still too much in their slave mentality. Hij zag dat ze nog steeds te bang waren. Te veel in die slaafse mentaliteit. So what did the Lord do? Dus wat deed God? In verse 18, he led them by the way of the wilderness of the Sea of Reeds. In vers 18. Hij leidde ze door de wildernis naar de zee van Riet. De Rietzee. And they went out armed. They went out of Egypt ready to fight. Ze vertrokken uit Egypte gewapend en al. Dus ze waren klaar voor de strijd. And then the Lord led them to this place in front of the sea. En toen leidde de Heer ze naar een plek vlak voor de zee. And then come all the armies of Egypt and Pharaoh behind them. En toen kwamen de legers van Egypte en van de farao achter ze aan. And they were terrified. Can you imagine? En ze waren doodsbang. Kun je je dat voorstellen? I can. Ik kan het me I think we'd voorstellen. all be there if we were in their shoes. We'd be terrified. Ik denk dat we allemaal doodsbang zouden zijn als we in die situatie zouden zijn. Now we go to the second story. We're going to leave it there for now. We'll go to the second story. We laten dit verhaal nu even rusten. We gaan naar het tweede verhaal. And that's out Judges 4. En dat is uit Richteren 4. And there you have hundreds of years later. En dit verhaal I don't know how many years honderden jaren later. That you have a king who was oppressing the Israelites. In die tijd was er een koning die de Israëlieten onderdrukte. The Israelites had wandered off. We're not all doing the things they should do as they should do. En de Israëlieten deden niet altijd wat ze zouden moeten doen volgens God. And so they were oppressed by the leader King Jabib of Canaan. En ze werden onderdrukt door de leiderschap van koning Jabin uit Kanaan. And they had he had an army commander Sisera. En hij had een legeroverste genaamd Sisera. Who had 900 iron chariots. En die had 900 ijzeren strijdwagens. And he harshly oppressed them for 20 years. Okay, this was no 400 years, but still 20 years is a long time. En hij onderdrukte ze met veel geweld gedurende 20 jaar. Oké, het was geen 400 jaar, maar toch best een lange tijd. Okay, last time it was Moshe, now we've got Deborah, a woman who is a judge. En dan hebben we nu Deborah, die een rechter was. And the Lord must have spoken to her heart what she would do this. En de Heer moet tot haar hart gesproken hebben om haar te laten doen wat ze deed. So she challenges Barak, son of Abinoam. Dus zij daagde Barak uit, de zoon van Abinoam, to obey Adonai, om Adonai te gehoorzamen, the God of Israel, de God van Israël, and take 10,000 men of Naphtali and sons of Zebulun and march to Mount Tabor. en om 10.000 mannen mee te nemen naar Naphtali en ook de zoons van Zebulon en te marcheren naar de berg Tabor. And so Adonai would then draw out the army of Sisera, his huge army and all those frightening chariots. En daarna zorgde de Heer ervoor dat het leger van Sisera erop uittrok met al die 900 ijzeren strijdwagens. And what did Barak do? En wat deed Barak? Interesting, Moshe said, I can't do this. Or Barak said, I can't do this, only if you go with me. I cannot do this on my own.
En Mozes zei, ik kan dit niet doen. En Barak zei, ik kan het ook niet doen in mijn eentje. Maar als jij met me meegaat, dan moet het lukken. I find it actually quite incredible. Ik vind dat eigenlijk ongelooflijk. You don't often hear of women going into battle. Je hoort niet vaak dat een vrouw ten strijde trekt. Deborah was quite the lady. Deborah was een bijzondere vrouw. She went into battle with the men because the men couldn't do it. Zij vocht samen met de mannen, omdat de mannen het niet alleen konden doen. And because of it, the Lord did it through another lady who actually killed Sisera. En de Heer werkte door een andere vrouw die uiteindelijk Sisera heeft gedood. So you see here again Dus a situation je ziet hier opnieuw een situatie where the Israelites were just terrified. waar de Israëlieten doodsbang waren. And God is going to do something and they just say, no, what's going to happen? We're going to die. We're going to be totally destroyed. En God is van plan om iets te doen en de Israëlieten die zeggen, nee, we zullen vermoord worden, we zullen vernietigd worden. And now we go to the third story in Matthew En dan gaan we naar het Matthew derde verhaal 8. in Matthäus 8, in 23. in vers 23. Now you've got to remember these disciples. En je zult je ongetwijfeld wel de discipelen herinneren Who were in the boat. die in de boot zaten. A few of them were fishermen. Sommige van hen waren vissers. So they knew how to deal with the boat in a storm. Dus ze wisten wel uit ervaring hoe ze moesten handelen met de boot en met de storm. There must have been many storms they'd been in. Ze moeten ongetwijfeld al door vele stormen heen gevaren zijn. But this storm was so bad. Maar deze storm was zo erg, misschien een beetje zoals de storm die we morgen krijgen. I hope it's not so bad tomorrow. That the boat was being covered by the waves. Can you picture it? Dat de boot helemaal volstroomde door de golven die er overheen sloegen. Who's been to the Sea of Galilee? Wie is er wel eens naar de Zee van Galilea geweest? Ja, dat Een is paar mensen. It's actually not such a big lake, is it? Het is eigenlijk niet zo'n heel groot meer. Like I grew up by Lake Ontario. Now that's a big lake. ik groeide op bij het meer van Ontario. Nou, dat is echt een groot meer. But this storm was so bad Maar deze storm was zo heftig that these experienced fishermen dat deze ervaren vissers and the rest of the disciples, en de andere discipelen, they were terrified. ze waren doodsbang. And said, we are perishing. En ze zeiden, help, we verdrinken. They really thought it was the end of their lives. Ze dachten echt dat het eind van hun leven zou zijn. Now I want to go to Psalm 27. Dan ga ik nu naar Psalm 27. And verse 1. Vers 1. Adonai is my light and my salvation. Who should I fear? De Heer is mijn licht en mijn redding. Wie zal ik vrezen? And so at that moment when we are afraid, when we don't know what's going on, we need to look to the Lord to give light somehow into that situation. Dus als we in een situatie terechtkomen waar we gewoon echt niet meer weten wat we moeten doen, moeten we opkijken naar de Heer en zoeken naar zijn licht. Nothing is hidden from him. Niets is voor hem verborgen. He is, no matter what the situation, he is there with us. Wat de situatie ook is, hij is daar samen met ons. We have nothing under control, but he does. En wij hebben de situatie niet onder controle, maar hij wel. So what does the light do? Dus wat doet het licht? A light reveals, it shows the way. Een licht openbaart, die toont de weg. So Adonai is my light and my salvation. Adonai is mijn licht en mijn redding.
My salvation comes from the word yesha, from yasha. Redding komt van het woord yasha of yasha. Means liberty, deliverance, prosperity. Vrijheid, bevrijding, voorspoed. And the definition is deliverance, rescue, salvation, safety, welfare. De definitie is bevrijding, redding. Ander woord voor Welfare. ook redding, veiligheid en welvaart. Nou, niet dat het je goed gaat. Voorspoed, ja. So who should I fear? What do we fear? What do we fear? Dus wat zouden we moeten vrezen? Wie zouden we moeten vrezen? What do we fear? Failure? Waar zijn we bang voor? Zijn we bang voor mislukking? Pain? Pijn? Death? Dood? The unknown? Het onbekende? Unbearable circumstances? Ondraagbare omstandigheden? Adonai is the strength of my life. Of whom shall I be afraid? Adonai is de kracht van mijn leven. Wie zou ik vrezen? I found this very interesting. Look up the word strength here. It comes from ma'os. En als we het woord kracht opzoeken, dat komt van het Hebreeuwse woord maos. A place or means of safety, protection. Plek of een middel van veiligheid en bescherming. Refuge, fortress, rock, force. Een schuilplaats, een fort, een rots, kracht. That gives a kind of a different picture from what you usually think of the word of strength. Het is eigenlijk een ander beeld wat je krijgt als je uitgaat van het woord kracht. When evildoers, adversaries, foes come to destroy my flesh, Als tegenstanders, als kwaaddoeners, tegenstanders en boeven komen om mijn vlees te vernietigen. annihilation, that's what they want to do, and totally destroy. Vernietiging. Dat is wat ze willen doen. They stumble and fall, the enemy. Maar zij struikelen en vallen. When an army besieges me, or war breaks out against me, I will be confident. Als een leger tegen mij strijdt, of er een oorlog uitbreekt tegen mij, ik zal vertrouwen blijven houden. And this is actually a choice at this moment David is taking. En dit is eigenlijk een keuze die David op dit moment maakt. Later on you'll see in the psalm what he is going through at that time. Later in de psalm zie je waar hij doorheen gaat op dat moment. Okay, and then verse 4, he sought. That comes from Bakash. En vers 4, hij zocht. Dat komt van het Hebreeuwse woord bakash. To search out, to strive after, sought, inquire. Uitzoeken, nastreven, zoeken, inlichtingen inwinnen, informeren. Van Adonai in the house van Adonai. Van Adonai in het huis van Adonai. And in the house van Adonai is Yashab, to dwell, inhabit, abide, to sit, remain. En in het huis van Adonai heb je het woord yashab. Dat betekent verblijven, wonen, zitten, rusten, verblijven. Every single day of his life to behold the beauty of Adonai. Elke dag opnieuw zijn leven om de schoonheid van Adonai te aanschouwen. And the word beauty there comes from Noam, delightfulness, pleasantness. En dan het woord Noam, dat betekent delightful, pracht, plezierig. And to meditate, that comes from the word bakar. En mediteren, dat komt van het
Hebreeuwse woord bakar. to inquire, search, seek out. Je te laten informeren, te zoeken. So he was being daily very actively busy spending time with Adonai. Dus elke dag was hij actief bezig tijd door te brengen met Adonai. So David knew who Adonai was, Dus David wist wie Adonai was. his ways, and what Adonai says he will do. He will do. Zijn wegen en wat Adonai zegt, zal hij doen. Adonai was his focus. Adonai was zijn focus. So he could see everything out of his perspective. Dus David kon alles zien vanuit Gods perspectief. He knew his character, his love. Hij kende zijn karakter, zijn liefde. But even then, he still had problems. Maar ondanks dat had hij toch problemen. He still had battles. He still had challenges. Hij had toch gevechten en uitdagingen. But he needed to look to Adonai and his character, his faithfulness, his love. Maar hij moest kijken naar het karakter van Adonai en zijn trouw en zijn liefde. Verse 5, in the day of trouble he will hide me in his sukkah. Vers 5. Op de dag van problemen zal hij mij verbergen in zijn soeka, in zijn hut. In the shelter of his tent and set me high upon a rock. In de schuilplaats van zijn tent en mij hoog bovenop een rots zetten. So that the result is my head will be high above my enemies. Het resultaat is dat mijn hoofd hoog verheven zal zijn boven mijn vijanden. Victory Overwinning. at Adonai's hand. Aan de hand van Adonai. And it results in shouts of joy, praises to Adonai, because they would see his hand in what was going on. En het resultaat is uitroepen van vreugde en lofprijzing voor Adonai, omdat hij ziet wat Adonai voor hem gedaan heeft. And then you see in verse 7 and 8, David is calling out to the Lord, seeking him with his heart. En in vers 7 en 8 zien we dat David uitroept naar de Heer en hem zoekt met heel zijn hart. And then verse 9 starts giving you an idea of the situation he was in at that time. En in vers 9 zien we dan iets meer over de situatie waarin hij op dat moment verkeerde. Reality at that moment is he's in trouble. De realiteit is dat hij op dat moment in de problemen zat. He's asking Adonai not to turn his face from him. En hij vraagt Adonai om zijn gezicht niet van hem af te keren. Not to turn away in anger. En niet zich om te keren in boosheid. Not to abandon or forsake him. Hem niet te verlaten. And he's proclaiming the promise of his salvation. En hij proclameert de beloftes van zijn redding. And verse 10, he says his parents have forsaken him, but Adonai will take him in. In vers 10 zegt David dat zijn ouders hem in de steek gelaten hebben. Maar Adonai zal hem binnenlaten. That is difficult, eh? Dat is best moeilijk, hè? His whole family, his parents had just abandoned him. Zijn ouders hebben hem in de steek gelaten. And due to the enemy, En door de vijand he needed to have the Lord to show him the way, to lead him on a level path, to give him light. had hij de Heer nodig om hem de weg te wijzen. I'm Om not- hem een vlakke weg te geven. I don't know quite when this is. I wonder if this period is in a time when Saul was there trying to go after him and was trying to kill him. We weten niet precies wanneer zich dit afspeelde, maar het zou kunnen zijn dat het was in de periode dat Saul hem achterna zat en probeerde hem te vermoorden. It says here in verse 12, keep me clear of what the enemy is planning for me. En er staat in vers 12, houd mij weg van wat de vijand van plan is voor mij. False witnesses breathing out violence. Valse getuigen die geweld uitademen. In verse 13 and 14, it says, trust in the goodness of Adonai in this life.
vers 13 en 14 staat: vertrouw in de goedheid van Adonai in dit leven. Wait, be strong. Wacht en wees sterk. Let your heart take courage and wait for Adonai. Laat je hart moed verzamelen en wacht op Adonai. So in these difficult situations, David just had to trust the Lord to give him the light daily, to show the path he was meant to take, and to wait for the salvation of the Lord. Dus in deze moeilijke omstandigheden moest David wachten op het licht dat de Heer hem zou geven, zodat hij kon zien welke weg hij moest bewandelen. And so he had to wait, and God had given a promise, and he would do it. En hij wachtte en God had hem een belofte gegeven. And he did do it with David, didn't it? En God deed het ook met David. It took a while. Het duurde een tijdje. He had to wait, he had to be obedient. Hij moest wachten, hij moest gehoorzaam zijn. He had to run from the enemy. Hij moest weglopen van de vijand. But he needed to wait on the timing of the Lord for the Lord to do what he was going to do. Maar hij wachtte op het moment dat de Heer ging doen wat hij zou gaan doen. So we're going back to Exodus Dus we gaan nu 14. terug naar Exodus 14. Here they were in front of this sea. They were standing there terrified, all of them. Dus daar stonden ze voor de Rode Zee, hartstikke bang, allemaal. And then the Lord speaks to Moses something totally unexpected. En dan zegt de Heer tot Mozes iets wat niemand verwacht had. Stretch your arm out. Strek je arm uit. And the sea split in two. It was with the staff, wasn't it? With his staff. He Met, stretched his arm out. Hij strekte zijn arm uit met de staf en de zee splitste zich. And they crossed the Red Sea. En ze liepen dwars door de Rode Zee. And when he put his staff out again, En toen hij zijn staf opnieuw uitstak, the waters went back. kwamen de wateren weer bij elkaar. And then they praised him. En ze prezen hem. They what was Adonai's purpose from doing all this? Wat was nou Gods bedoeling van dit alles? It was for the glory of his name, Het was voor de glorie van zijn naam. but he wanted that they would get to know him. Maar hij wilde dat zij hem leerden kennen. Who mighty, who big, the creator of heaven and earth, Hoe machtig, hoe groot de schepper van hemel en aarde. and for glory of his name, not our names. En voor de glorie van zijn naam, niet die van ons. And so he brought them into this impossible situation to reveal himself. Dus hij bracht ze in die onmogelijke situatie om zichzelf aan hen te openbaren. And then you see in story 2 also En in het tweede verhaal zie je datzelfde. that there was Adonai brought confusion to Sisera's army, this very powerful army. Adonai veroorzaakte verwarring in het leger van Sisera. And they fled. En ze vluchtten. And then it was a woman who went and killed En Sisera when he was asleep. toen was er een vrouw die Sisera vermoordde in zijn slaap. So the Lord, what he did there was he brought confusion Dus to wat- Sisera's army, this powerful army. Dus wat de Heer deed, is hij bracht verwarring in het leger van Sisera. Dat geweldige leger. Then what you see in story 3, En dan verhaal 3. Yeshua was there asleep in this huge storm. Can you imagine? Yeshua lag daar te slapen in die boot, terwijl het om hem heen stormde. Kun je je dat voorstellen? He must have been exhausted. Hij moet uitgeput geweest zijn. Well, he would be up sometimes nights in prayer. Soms dan was hij
wakker gedurende de nacht om te bidden. And then in the day he would have crowds of people around who he was reaching out with love to and ministering to, healing, setting free. En overdag waren er enorme menigte van mensen die hij toesprak en waar hij genezingen deed. And so he was fast asleep in this big storm. Dus hij lag diep te slapen in die boot terwijl het om hem heen stormde. And the disciples, they wakened him from, what are you doing sleeping? We're terrified, we're going to drown, we're going to perish. Dus de discipelen die schudden hem wakker en die zeiden, word wakker, we verdrinken. We gaan zinken. And Yeshua just calmly stands up. En Yeshua staat rustig op. And he just rebukes the wind and the sea. En hij zegt tegen de wind en de zee dat ze weer rustig moeten worden. That they need to be calm. And everything became restful. En alles werd rustig. They did not understand who was in the boat with them, did they, at that point? En op dat moment begrepen ze waarschijnlijk niet wie er bij hen in de boot was. They didn't understand what God was doing yet. Ze wisten niet wat God aan het doen was. They'd seen, like the Israelites, the plagues, they'd seen different wonders of God, but they didn't totally understand who he was. Ze zagen wel de wonderen van God, maar ze begrepen niet volledig wie hij was. And I think that's often how we are in our storms and the things we go through. En ik denk dat wij op dezelfde manier reageren als we stormen in onze eigen levens hebben, waar we doorheen gaan. We don't know the way through. We weten vaak niet hoe we daar doorheen moeten gaan. And we panic, or not. Raken we in paniek of niet? And we need to recognize who is with us. We moeten ons realiseren wie er bij ons is. King of kings, Lord of lords. De koning der koningen, de heer der heren. Creator of heaven and earth. De schepper van hemel en aarde. And we could not see the trees, the woods for the trees. We kunnen soms door de bomen het bos niet meer zien. And sometimes we just need to spend time with him and hear his timely word. En soms moeten we gewoon meer tijd met hem doorbrengen en naar zijn woord luisteren. And let him show us the way through. En hem de gelegenheid geven om ons de weg te wijzen door de storm heen. I added this one at the end. I said Matthew 11:28. Tot slot wil ik nog even kijken naar Matthäus 11 vers 28. It says, come to me, all who are weary and burdened, I will give you rest. Er staat, kom tot mij, allen die vermoeid en belast zijn, en ik zal jullie rust geven. And so it comes down to learning to trust in the difficulties. En uiteindelijk komt het erop neer dat in de moeilijke omstandigheden je op God blijft vertrouwen. Because he is going to make a way. Want hij zal een weg banen. So wait, be patient. Dus wacht, wees geduldig. Whatever the situation. Wat de situatie ook is. Now I want to talk about Beit Shiloach also. En dat brengt me bij de situatie van Beit Shiloach. When we started this congregation, our vision is that there's eventually going to come Jewish people to know their Messiah. Toen wij deze gemeente startten, hadden wij de visie dat Joodse mensen naar deze gemeente zouden komen om te horen over de Messias. We are not the ones who can do it. Maar wij zijn niet degene die dat kunnen doen. All we can do is just be his instruments. Het enige wat wij kunnen doen is zijn instrument zijn. Be obedient. Gehoorzaam zijn. Look to him. Naar hem opkijken. And it's important that with as few as we are, that we just build that community together. En het is belangrijk dat met hoe weinig we ook zijn, dat we samen deze gemeenschap opbouwen. So that when they come, that we learn to love one another, take care of one another. Zodat als ze komen, dat wij
weten hoe we elkaar moeten liefhebben. So En that- voor elkaar right. zorgen. So that we know how to take care of them when they come. God sometimes allows us to go through deep things now, Zodat we ook zullen weten hoe we hen moeten liefhebben. En voor ja, hen maar je moeten voelt zorgen. mij aan, je niet, mij vertaalt mij niet. Oh. We need to know, to learn now so that we can know later how to take care of them. Dus we moeten nu leren hoe we straks voor hen kunnen zorgen en met hen kunnen omgaan op de juiste manier. And in his word he said there's going to come a time that Jewish people start coming back to him. En in Gods woord staat geschreven dat er komt een tijd dat de Joden terug zullen komen naar hem. And in Israel that is beginning to happen. En in Israël is dat al aan de gang. And we believe here that God is also going to do it. En wij geloven dat God dat ook hier gaat doen. What, David? Run. Ron, yeah, we had Ron who, through Rose, who came to faith, Ja, and he's now back in een Israel. praktisch voorbeeld. Others also. We hadden een Israëlische jongeman, Ran genaamd, die hier een tijdje was en bij Roos gelogeerd heeft. En hij is tot geloof in Yeshua Ja. gekomen. So we believe there will be more drops. Dus we geloven dat er meer druppels zullen zijn. All we can do is look to him and be faithful and obedient. En het enige wat wij kunnen doen is naar God kijken, getrouw zijn. En So don't get discouraged. dus wees niet ontmoedigd. See the bigness of our God. Zie de grootheid van onze God. And he wants his name to be glorified. He's not interested in our glory. En hij wil dat zijn naam groot gemaakt wordt. Hij is niet geïnteresseerd in onze glorie. So take heart, wait on the Lord. Dus Don't do heb rash things. vertrouwen op God. En wees niet te haastig. Dankjewel, Deborah. Kerlaat, doe ik.